hier meegaan? Ja, ik heb het maar staan. Ik kan staan, dan moet ik zetten, dat heb ze liggen. Normaal zo blijven zitten. Ja, dat moet stoer staan. Nee, Ja. gewoon staan. Staan ik op koren. Het is wel een donker. Ja, man, zoals ze in de eerste jaarvergadering gezegd hebben, met de inzet van de activiteiten in de regio voor de zonnebloem is gestart op 22 januari 1998. En zo zou ze nu geëindigd zijn met: ik kies er nu voor een bestuurlijk rustige aan gaan doen en voor mijn familie te kiezen. Dat is het besluit. Daartussen liggen 12 jaar van inzet. En veel inzet. Niets was te veel voor jou om het voor ons te doen. Op de eerste plaats het werk van het secretariaat. En heel veel zaken wat erbij zijn gekomen. Het organiseren van de boottochten. De parade, zonnebloemendagen. Vele vergaderingen die daaraan vooraf zijn gegangen. Het aanschrijven van de afdelingen Zuid- en Noord-Limburg tot een graven toe. Allemaal heel veel werk dat jij verricht hebt. En het organiseren van de vakantieweken, dat mogen we helemaal niet vergeten. Want er is ook altijd heel veel werk aan vooraf gegangen en dat hebben ze altijd met heel veel inzet en heel veel plezier gedaan. De interregionale vergaderingen, de toneelmiddagen, de koopmorgen, noem maar op. De straatmarkten, samen met Louis. De spandoeken ophangen, het verzorgen en regelen voor de bussen. De vergaderingen van het millennium in de Rode Hart-Kerkstraat. Na de provincievergaderingen, voor de PR, ook voor de regio 4 keer in het jaar. Ik kan nog wel een ganse tijd zo doorgaan, want het is eigenlijk te vuil om op te noemen. En het stopwoord van Han was altijd, als er gaat gevraagd wordt van, oh, dat doe ik wel even. Nou, zou eens moeten zeggen, Han. Hè? Maar goed, Han ging er tegenaan. En de kind is eigenlijk niet gemist werden, dat weet staan. En met pijn in ons hart respecteren we toch het met je besluit, maar ook dat het niet anders meer kan. En onze waardering voor dit alles is dan wel ook dat ik voor jou de zilveren speld heb aangevraagd. Ik ben voor goud gegangen, maar die kreeg ik niet. Want dit beste was echt werd geweest en ook. Dus ik zal voor dich de zilveren speld die opspelden of Philomorgen het bied ik doen, want met Philo heeft ook altijd heel veel werk met examen verricht. Dat zal ik het allereerste doen. Zou ik maar gaan staan, ja, maar je moet even kijken wie dat allemaal werkt met de kroon. Ja, maar ik ging niet zo goed met de vinger. Dat is zoals we dat kunnen doen. Trek je kellig. Trek je kellig. Oké, Het zijn kinderen van ons. Zet allemaal. Dit is de oorkonde erbij. Dankjewel. En dan hebben we nog een klein presentje voor je. En dat is iets dat vind ik ook een waardering waard. Staat hier niet. Dankjewel. Ik hoop dat ze door naar kijkt en terugdenkt aan al die jaren dat we samengewerkt hebben, wat we met veel plezier hebben gedaan. Het gaat je goed, maar ik weet dat ze nog lang niet van ons af is, ze zullen ons nog altijd aan kunnen hebben. Hij heeft
afgesproken dat hij ons nog helpt in alle mogelijke dingen. En wie weet zien we hem straks nog op een andere manier in de organisatie terug. Dobby-Han, hartstikke bedankt. En we zullen je inderdaad missen. Maar ik heb toch nog, dit is het spelletje, het nieuwsje. Ik heb toch nog iets te melden. En dat is Sis en Louis. Ik zal eerst met Sis beginnen. Ja, Dat heb ik dan. Sis, voor jou heb ik ook nog een paar woordjes op papier gezet. Zou ik maar nog niet in het Limburgs doen? Als ze zo bezig is met een afscheid van een bestuurslid, dan heeft ze toch van alles denken en doen in de kop gaan. Ook toen is al een hele tijd bezig, ook van 1998. Dus ik ben eens beginnen te denken. Jij bent ook 12 jaar in de regio. En jij bent de eerste, ik ben heel weer, de beste eerste vakantiewerk met geweest naar Ermelo. De best voor de leeuwen gegooid. Ik was doodsbang dat het niet goed zou worden. En omdat het de eerste keer was dat ze over zo van de vakantieweek horen wat kleine akkefietjes. En ik meen dat er ook nog mevrouw de hoes is gebracht met dat is ook allemaal goed afgelopen. Hè. En wie ik toen aan het posten over in het bestuur te komen, toen dacht ik, nee, ze is toch wel iemand die tussen die ons vast. Hè. En dus na lang zoeken en lang denken, hebben ze toch maar ja gezegd. En 1 oktober 1998 is ze dan in het bestuur actief gekomen. We hebben het met veel plezier gedaan. Voor de vakantieweken alle gasten afgegangen. Formulieren invullen. Zorgen dat het allemaal goed van elkaar kwam. De zuurstofflessen. Het invullen van de nachtdiensten op de vakantieweken. En de is ook altijd steeds bereid geweest om met de afdelingen mee te gaan, met de busreisjes. Of met de paasvieringen of de kerstvieringen. De is altijd bereid geweest om toch die dingen als verpleegkundige te vervullen. Naar de regiovergaderingen voor het bezoekwerk. Dat hebben we altijd met veel plezier gedaan. Hè? En nog. Ja. Dus dat zijn allemaal de positieve inbreng die ze ook hebben gehad in de regio als bestuur bezoekwerk. En als indienfunctie verpleegkundige. Ik hoop dat we nog een tijdje met examen kunnen gaan. Dan is het niet meer zo lang. Ja, net waar ik voor bezig is van, maar nee. Nee, Dan de eerste volgende aftreden. Het is 11/2011, hè? Dat is het, ja. Dus en als waardering voor je inzet voor de gasten en de afdelingen en het bestuur heb ik ook voor dich dezelfde spel aangevraagd. Want ik vind wel dat dat ook de waardering is. We hebben er nooit bij die stilgestaan dat 10 jaar hetzelfde spel uitgereikt kan worden. En dus hierbij zijn toch mijn gedachten even gegaan en die wil ik je dan ook opspellen. En ik vind voor al het werk wat ze in de regio gedaan hebben en nog eens doen. Dus bij deze krijg jij ook het spel opgesteld. Dat doe ik wel. Vandaag is plaats, ja, dat zie je. Dan toch geen dat is. Had ik nooit verwacht, nee. Wat een verrassing. Kijk nooit. Ik denk nou, maar ik Kom hier, ja. Ik heb het.
Nou, dankjewel. Nee, echt niet, nee. Dus, helemaal de beluister met en de oorkant, ja. Dankjewel. Dat is een neuk, hoe is leuk. Dus dan hebben we er nog eentje. Dat is Louis. Ja, dat snap ik het ook allerlei. Voor dit heb ik natuurlijk de zilverspeld aangevraagd. In 92 is het de stuur van de zonnebloem. En daar hebben we iemand nodig voor in een bestuur. Dus met die aanvulling zijn ze met de kwier gegaan. En de activiteiten wat ze gedaan hebben, hebben ze altijd in volle 100% gedaan. De eerste vakantieweek in 92 in Eindhoven, de Eikelenburg. Waar je met Sef gaat, is de eerste activiteit hebben ze gedaan. Zo lang niet de tijd geleden. En dat hoort dan een hele vakantie met het halen van de karren. Van het eten, vanuit de keuken en weer terug. En het sjouwen van de afwas naar de keuken. Oh, het primitief. Ja, primitief. Het wordt een ganse show natuurlijk, maar er wordt ook heel veel gelachen. De andere vakantieweken werd ook gezorgd voor de invulling van de dagbesteding. En toen moesten we toen dat die nog wel zelf doen. Het uitzetten van de wandelroutes. Ja, dat waren hele andere vakanties wat je allemaal metmaakt. Plakboek. Dus bellen met die speurtochten, wat is toen? Je kan het alleen van verhalen, maar het is toch het uniekste. Nou ja, het plakboek wordt in principe een verschrikking, maar ook weer een hele mooie invulling en Bij de plakboek wordt de enige foto dat de vrijwilligers te maken, dat de gasten dan ik nog met één te maken. Dat is wel een probleem met het plakboek. Dat 2 uur s'nachts. 2 uur s'nachts zitten die jongens in de ik plakboeken te weet, als plakken. van Betuwe het ook aan gezeten. Die heeft niet iedereen wordt gevraagd, want het wordt creatief en het kost van alles. Dat soort dingen. Dat je zee met die zo'n En ja. Dit is een half eigen. Ja, dat waren gewoon een Ja, dus de speurtocht in Ine, alles werd toen gedaan. En dan in Kwaadijk. Dat wordt dan een prachtige vakantie. Hè. De accommodatie, niks over Henk. Geen tierdeuk, van alles niet. Er zijn voor de goos met de handdeuken om het afwas te doen. Sloknaars voor een ander vrouw. Moos Lou met Jos Palmen op een kamer liggen op de trein iedere dag. Ja, dat wordt